Dag, welkom bij het Innofoam Nieuws. Ik neem jullie vandaag mee naar een vattest van een plug-and-play blusschuimsysteem. Hey Stijn, hey Edwin. Hey. Wat zijn jullie precies aan het doen? Hi Sherik, wij zijn een vattest aan het voorbereiden van dit blusschuimsysteem. Wat is een vat precies? Een vat is een Factory Acceptance Test die wij uitvoeren om het samengestelde systeem te kunnen controleren. Wat bedoel je precies met een samengesteld systeem? Dat zie je hier. Alle componenten van het blussysteem zijn samengebouwd op een skid wat we als plug-and-play systeem naar de klant sturen voor installatie. En jij hebt het elektrotechnische gedeelte gemaakt, Edwin? Ja, dat klopt. We zijn nu bezig met het testen van de PLC-besturing. En daarmee gaan we alle functies op de skid nog eens even goed doortesten. En is de klant daar ook bij aanwezig? Ja, zeker. Dat is voor ons wel heel belangrijk dat die er ook aanwezig bij is. Na de vat en het plaatsen van het blusschuimsysteem bij de klant wordt een Site Acceptance Test uitgevoerd. Onze 6 service engineers beschikken voor zo'n SAT over servicewagens, waarvan er 3 splinternieuw zijn. Bij de SAT wordt het blusschuimsysteem bij de klant uitgelegd en worden er instructies gegeven. Ook wordt het systeem nog eens volledig getest. Pumpenanlage mit einer redundanten Pumpen, dann natürlich das dazugehörige Rohrsystem, ein Schaumzumischer, Membrantank, hier 4 abgehende Leitungen für jeweils 2 elektrische Monitore und 2 Wasserhydranten und komplettiert wird das Ganze durch den Schaltschrank von Uber. U ziet, bij ons eindigt zo'n opdracht pas als het blusschuimsysteem aan alle wensen voldoet. Dank voor jullie uitleg, collega's. Graag gedaan. En u bedankt voor het kijken. Graag tot ziens bij het volgende Innofoam Nieuws.